wat jij me hebt geleerd, ben ik eindelijk haast kwijt. Het heeft 20 jaar geduurd, dus het werd tijd, pa, het werd tijd. Alle dingen die je stelde, alles wat je me vertelde, ieder oordeel dat je velde over mij en mijn gedrag en alle ruzies die we hadden, omdat ik je vaak verweet dat je eigenlijk al dood was lang voordat je overleed. En dat ik wel op zou passen, dat ik niet zo werd als jij, dat mijn leven heel wat meer werd dan zo'n duffe grijze brei. Pa. God, wat hebben we gescholden? En wat maakte je je kwaad? En wat vond ik je een lul, pa? En wat heb ik je gehaat? Om het leven dat je leidde, ieder risico vermijden, niet de moed had om te strijden voor een beetje meer geluk. En je gewauwel over meisjes waar ik nooit mee trouwen zou, terwijl alles steeds mislukte tussen jouw pa en je vrouw. En hoe jij jezelf steeds vaker in je kamertje opsloot, met je kerk en met je Bijbel, die jou ook geen uitkomst bood. Pa. Jij werd ziender ogen ouder, ook al wist ik toen nog niet dat dat ook door mijn gedrag kwam. God, wat deed ik je verdriet. Ik die toch vooral je zoon was, die de parel aan je kroon was, die je onverdiende loon was, want je meende het wel goed. En het berouw komt vaak te laat, pa, en het doet me dikwijls pijn dat je toch nog bent gestorven voor we vrienden konden zijn. Maar de tijd heelt alle wonden en ik heb zojuist ontdekt, ik ben nu zo oud als jij destijds toen jij me hebt verwerkt. Toch is het jammer, pa, dat jij niet meer kunt zien hoe het met me is. En dat ondanks mijn gekanker, ik je af en toe wel mis. Want al vochten we vaak zeer, en al ben je er niet meer. Toch bedankt hoor pa, dat ik steeds nog van je leer.